dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik ben Julia en als je nieuw bent, welkom op mijn kanaal. En vergeet vooral niet te abonneren, want het is helemaal gratis. En zo ben je altijd op de hoogte van mijn nieuwe video. Ik denk dat jullie het allemaal wel aan de titel hebben gezien. Vandaag heb ik voor jullie een lyrics prank. Het is echt niet normaal hoe populair deze video op YouTube opeens is. Elke keer kom ik van allemaal mensen die video tegen. En toen dacht ik, weet je, laat ik het ook maar eens gaan doen, want dat wordt bij mij ook wel eens aangevraagd. En dat leek me gewoon wel grappig om te doen. Alleen, ik heb nog wel even een disclaimer. Ik heb al 2,5 maand bijna geen telefoon. Maar ja, hij is nu in de maak. Alleen, ik kan niet wachten om die video op te nemen. Dus dan moet ik het maar met mijn laptop doen. Het is misschien een beetje scary, een beetje raar en zo. Maar ja. Ik weet trouwens nog niet op wie ik het ga doen. Want wie zit er nou heel de dag op Facebook? Dan moet ik even kijken welke bekende mensen die ik ken op Facebook zijn. En dan laat ik het zo wel even weten. Vergeet vooral het blauwe duimpje omhoog niet te doen. Bij ongeveer 5000 duimpjes omhoog ga ik nog een lyrics prank maken. Ook omdat ik eerst nog beginnen. Dat jullie het ook wat weten. En dan wens ik jullie heel veel kijkplezier. Oké, hier heb ik dus mijn laptop. En dan ga ik nu even naar Facebook. En ik ben mijn scherm aan het opnemen, dus die komt hier bovenin. Het is een heel gedoe. Ik hoop dat het allemaal gaat werken. We gaan het allemaal bezien, hè? Oh, oh. Tycho, die schrijft wat. Hij zegt, wat doe je? Oh! Ik heb zin om Tycho even in de maling te nemen. Ik ga even een liedje zoeken, hoor. Een moment. Welke zou ik doen? Ik ga het nummer doen, Het Hoeft Niet Meer, van André Hazes. Ik ken dat hele nummer niet, maar die tekst is echt heel erg. Ik heb gezegd, hey, het hoeft niet meer. Yo, het gaat echt een uur duren sowieso voordat Tycho gaat reageren. Ik ga ook alvast mijn vader maar even een bericht sturen. Dat doe ik die er ook nog even bij. Ik ben zenuwachtig als fuck. Ik ben zenuwachtig. Sorry, joh, maar ik ben echt zo bang dat Tycho of zo het gaat gelopen. Straks gaat hij zeggen, ik hoef jou ook niet meer. Ja, ik weet het niet, hoor. Oh. Ik heb buikpijn. En ze reageren niet. Ik word hier helemaal ongeduldig. Oh my god. Tycho heeft gereageerd. Ik had mijn camera even uitgezet. Helemaal hartkloppingen. Oh god, ik ben heel zenuwachtig. Ik ga zeggen, hoe kon ik jou in hemelsnaam vertrouwen? Het hoeft niet meer. Hoe kon ik jou in hemelsnaam vertrouwen? Ik vind het echt heel niet leuk om te doen. Dus Tycho, als je dit ziet, waarschijnlijk zie je dit niet eens, maar... Oh, kijk. Ik ben een beetje aan het trillen, omdat ik zenuwachtig ben, omdat ik dit niet leuk vind. Oh god, hij zegt van mij ook niet meer Team Julia Loves. Het vuur wat in me staat is nu gedoofd. Ik ben bang dat hij het al weet. Want Tycho, ja, ik kan hem niet poppen. Oh, dit is echt niet leuk. Fuck it. Fuck it. Ik trap op mijn vrouw en dan... Jongen, het is echt stil, hè, dat het echt was. Dat ik echt zei, het hoeft niet meer. Joh, dan... Had hij me niet eens geloofd? Nee, man. Dit is niet goed. Wat jij nog kwijt wil, is niet interessant. Ga nu maar weg. Het hoeft niet meer, laat mij mijn gang maar gaan. Ik heb erbij gezet. Wat jij nog kwijt wil, is niet interessant. Ga nu maar weg. Het hoeft niet meer, laat mij mijn gang maar gaan. Sorry. Sorry, die hoort helemaal niet in die tekst, maar ik dacht ja. Oh nee, Tycho zegt wel. Stop maar weer, Team Julia Loves. Ik ga gewoon lekker door. Een nieuw leven kan beginnen. Het is nog niet te laat, ik ben al jong. Niets te verliezen, alleen maar winnen. Een nieuw leven kan beginnen. Het is niet te laat, ik ben nog jong. Niets te verliezen, alleen maar winnen. Ik zei altijd dat ik niet te winnen kom. Dit is zo slecht. Ik kan dit gewoon niet. Echt. Oh, hij zegt ook gewoon echt, stop maar weer Team Julia Loves. Jongen, echt hoor. Hij weet gewoon dat ik niet wil dat het uit is. Dus ja, ik snap wel dat hij mij niet gelooft. Ik ga mijn vader even bellen. Misschien gaat hij dan op zijn Facebook kijken. Maar dan natuurlijk gelijk weer op, dat hij het gewoon binnenkrijgt. Hij zegt, wat lul je? Ik heb gezegd, een nieuw leven kan beginnen. Je zal het zien dat ik nog heel ver kom. Zonder spijt zie ik je gaan. Voor mezelf zie ik een wereld opengaan. Hij zegt, je bent er heel slecht in. Oh jongens, ik ben er heel slecht in. Ik kan... Hallo kijkers van Team Julia Loves. Godver, dit is niet grappig. Oké, dag. Dit heeft geen nut meer. Doei Tycho. Die lyrics dinges. Eén is helemaal compleet mislukt waar ik al heel bang voor was. Maar mijn vader is heel serieus. Dus die gaat het misschien wel geloven. Maar ik moet die eerst eventjes op zijn telefoon kijken. Weet je wat ik ga doen? Ik ga gewoon heel boos naar beneden roepen van, kijk, mijn telefoon. Ja, sorry hoor, maar ik moet toch iets. Oh, dat ding is helemaal ingezoomd. Dat is echt heel erg. Pap! Kijk op je telefoon. Kijk op je telefoon.
Doei. Oh. Sorry hoor. Oh nee, damn shit. Tigo van de Baal belt me. What the fuck? Dit meen je niet. Godver. Tigo, ga weg. Wat? Ga weg. Wat doe jij? Ga weg. Tigo, dit is niet grappig. Je hebt waarom bel je mij? Ik kan het ook niet, ik zweet helemaal. Moet je mijn zweetoksels zien? Ik ben helemaal zenuwachtig. Want ik was helemaal bang dat je het zou geloven dat het uit zou gaan. Dus ik zat helemaal zo te shaken. En jij zei gelijk, oh ja, denk jullie helemaal op. Ja, je kent het mij. Ja, ik ga nu op mijn vader. Dus ik kwam weer op, want ik ga het sowieso geloven. Ik ga denk een liedje van ik haat je of zo doen. Wat? Ik ga op mijn vader even een liedje van ik haat je doen. Oh, ja. Die gaat het sowieso wel geloven, want mijn vader is serieus. Ik ging heel boos naar beneden roepen, papa kijk op de telefoon. Maar ik bel zo wel terug. Nou, oké, natuurlijk. Oké, doei. Oh god, mijn vader zegt van alles, je neemt niet op. Kut. Ik heb gezegd tegen mijn vader, ik haat je met een gore lul, ik haat je met al je flauwekul. Dit is echt heel zielig, want ik hou heel veel van mijn vader. Hij zegt, what the fuck is dat nou weer? Altijd suiker, ik heb altijd zat en ik moet altijd zat en ik moet altijd weer plat. Ik haat je, zeker stomme zul. Met een huilsmiley. Oh, mijn vader gaat dit nog wel over. Maar hij gaat wel denken van, wat is dit? Want het klopt niet, Julia. Hij stuurt hele boze smileys. Ik haat je, mest ik heb gezegd, ik haat je, mest van wurmluis. Ik haat je, slijmkolen gruis. Je vrienden zijn net al zo dom en net zo leeggeel en stom. Ik haat je, ik schop je in je kruis. Oh, wat erg. Ik heb er even zo'n kotsding bij gedaan. Papa zegt, ik ga trainen. Is beter voor me als deze flauwe kul te lezen. Oh nee, ik denk dat hij een beetje boos is. Ik haat je, ik maak me idioot. Lyrics prank. Oh, sorry hoor dat ik dit nu al zeg, maar ik vind het zielig. Dus gaat hij het geloven. Hij denkt, is dat kind weer te jammer tekort het kind, denk ik. Papa zegt, je bent een vlog aan het maken zeker. Nee, een lyrics prank video. Geloofde je wat ik zei? Zoals heeft hij het geloofd. En oh, kijk dit licht man. Opeens is de zon weer achter de wolk. Het is echt super raar weer vandaag. Gezellig. Jongens, ik heb het opgegeven, want mensen skippen en openen niet. Want ik heb veel meer mensen een bericht gestuurd. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. En ik wil even vragen, laat even weten wie ik de volgende keer moet pranken met de lyrics prank. En welk nummer, dat vind ik ook heel erg... belangrijk om te weten, want ik vind het heel erg lastig allemaal. Oh, mijn vader zegt nee, natuurlijk niet. En ik hoop je natuurlijk te zien in de volgende video, want dat vind ik echt heel erg leuk. Nou, hopelijk tot de volgende keer. Doei!